Hege besiete manje in Kolmersweg. Stripfiguur Tomke kan mij het dorp aan. Er is een nieuw boekje over hem, met als thema het Twambijplokje. Aanleiding is het 10-jarig bestaan van het Warpiek Twambijfeest Brommels. Dat Tomke een Twambijen aan het plukken is. En dan krijgt het hondje van Tomke, die krijgt dan opeens zo'n stiekel op zijn neus. En dan had hij een heel skram daar en had hij bloed bij zijn eken. En dan komt opeens een boer en die helpt hem dan. De commissie Brommels sloeg voor het boekje de handgeer met de noordelijke Friese waarden en de aanvoek. Het doel is om band van jonge leeftijd uit te verbinden met de natuur. Hoe kunnen we van die band nog wat piekjes meidje, dat komt eigenlijk op deel. Nou, waar kan dat nog beter doen dan een held als Tomke? De band waren manje vallezen door Albert van der Ploeg, voorzitter van de Noordelijke Friese Waarden. Romke kan haast net meer wachten. Springt hut zijn kwark uit. Hij wil gauw wat brommels pakken. Ik hoop de band weer opsteken dat ze aan het keer maar hij de man van we gaan met het veld in. Het is brommels, geen mooi. En dat ze de warmte en de leven van de natuur ook veel. De rol van vallespaken lieke van der Ploeg op het liefskreun. De band harken alle keer ondachtig naar wat hij aan het vertellen wie. Juist die interactie, het verhaal even vertellen. En dan juist ik dat het, en dat vind ik heel knap van dat boekje, hoe ze dat in was zetten had. Maar dan juist ik dat de band de beelden erbij had. Een gekluisterd oor om wat paken te vertellen hier. En ik natuurlijk Tomke die de hoofdrol hier van. Dus dat kon net beter volgens mij.